This is a CBS News special report. I'm Major Garrett in Washington. Good morning. CBS News has learned that U.S. officials are confident that Iran shot down a Ukrainian jetliner in the hours after the Iranian missile attack on U.S. targets. Wat aanvankelijk als een ongeval werd gepercipieerd, blijkt nu een oorlogsdaad. De crash van de Boeing 737-800 op 8 januari zou volgens Amerikaanse media veroorzaakt zijn geweest door Iraans luchtafweergeschut. En niet door een technisch falen, zoals Iran eerder verklaarde. There is now a working theory that Iran mistakenly brought down this Ukrainian civilian airliner. It is possible that there was an Iranian missile crew on the ground, thought perhaps they on their own radars saw some evidence of something incoming and fired back at it, not realizing that their missile was going to bring this airliner down. Het vliegtuig van Ukrainian International Airlines was vanuit Teheran op weg naar de Oekraïense hoofdstad Kiev toen het kort na het opstijgen crashte. Dat op 8000 voet hoogte plots alle gegevens op de radar verdwijnen, deed bij de experts al snel vragen rijzen. Ja, dat is vreemd. Ook in samenhang met het feit dat er dus geen mayday call geweest is, geen noodoproep van de piloten. Dat is standaard procedure en als het stevig misloopt, dat je zeer kort, maar toch laat toe de luchtverkeersleiding verwittigt van het loopt mis. Daarmee koop je tijd. Krijg je ook prioriteit, dat is niet gebeurd. Dus dat vind ik al zeer vreemd. Als vroeger onderhoudsingenieur en piloot kent Tom Mertens de Boeing 737 zowel van binnen als van buiten. Het is zeer vroeg om een oorzaak te vinden. Alles wijst inderdaad op een abrupte, catastrofale gebeurtenis op 8000 voet. Dat is maar een 4.500 voet boven de grond, want Teheran ligt wat hoger. Dus alles wijst erop dat op dat moment iets fundamenteel mis is gegaan, waardoor ze niet meer konden praten, waardoor het vliegtuig precies onbestuurbaar werd. Mertens vindt de hypothese dat de crash veroorzaakt werd door een inslag die in de lucht plaatsvond ook het meest waarschijnlijke. De foto's van de wrakstukken lijken die hypothese te bevestigen. Ik heb een foto gevonden van de verticale stabilizer. Dat is nu wel een Airbus, maar een Boeing ziet er ongeveer zo uit. Dit is de verticale stabilizer, de verticale staartstuk. De rechterkant, deze kant, is vrij intact. De verf zit er nog op. De linkerkant, want ze hebben hem omgedraaid om naar slachtoffers te zoeken, dat is deze kant, is volledig zwart gebrakerd. Nogmaals, niet post-crash. Dat is geen vuur dat hier alles heeft zwart geblakerd. Dat is tijdens de vlucht gebeurd. Dat is enorm zwart geblakerd. En dan zijn er ook nog de gaten die in het staartstuk te zien zijn. Je ziet aan de rechterkant een gat en aan de linkerkant een gat. En je ziet dat het ingaand gat, dat er iets van daar naar hier gegaan is. Dus dat is vreemd. Van rechts is er een binnenkomend projectiel geweest dat er links buiten gegaan is. En toch staat links alles in brand. Zo dwars, ik moest onmiddellijk denken aan Maleisië 17. Maar nogmaals, dat is zeer voorbarig. We moeten de resultaten van de analyse van de zwarte dozen afwachten. Want Maleisië 17, daar was de oorzaak... Een externe raket natuurlijk. Die is neergehaald door een boekraket van Russische makelij. En daar zie je op de romp overal indeukingen en gaten, zal ik maar zeggen, van die raket die zich eigenlijk in de buurt van het toestel splitst in 1000 of meer projectielen die het vliegtuig aan stukken scheuren. En hier ook, als je stukken van de romp ziet op internet, van de beelden die circuleren, zijn er toch aanwijzingen dat er daar ook van die gaatjes zijn. Nogmaals, kan ook door een grote externe oorzaak aan motor of vleugel, maar vind ik onwaarschijnlijk als Boeing 737, onderhoudsingenieur en ex-piloot erop. Ondertussen wordt vanuit de hele wereld gereageerd op het nieuws. President Trump denkt dat een spijtige vergissing wel eens aan de basis kan liggen, maar Iran ontkent dat. Oekraïne laat weten dat ze alle pistes openhouden, dus ook die van terreur of luchtafweergeschut. Пріоритетом для України є встановлення причин авіакатастрофи. Ми обов'язково дізнаємось правду. Для цього буде проведено детальне і незалежне розслідування відповідно до норм міжнародного права. Розслідування авіакатастрофи здійснить комісія, створена Організацією цивільної авіації Ісламської Республіки Іран. De zwarte doos van het vliegtuig zal de meeste antwoorden bieden. Die werd ondertussen teruggevonden, maar zou volgens Iran beschadigd zijn. Onwaarschijnlijk, zegt Mertens. Dit is een zwarte doos in zeer goede staat. Die is gemaakt om een onvoorstelbaar grote klap te kunnen weerstaan en urenlang in felle brand
Deze is absoluut survived en het zou mij zeer sterk verwonderen moest de data niet intact zijn op deze Digital Flight Data Recorder. Iran heeft al laten weten dat ze de doos niet aan Boeing of de Amerikanen zullen uitleveren. Oekraïne is wel welkom om het onderzoek mee op te volgen.